Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Welkom bij de laatste dag van het IFK Scootsie de Iepen Frieske kampioenschappen. Op een ei ben we in de Lemsterbaai. Mijn naam is Koos Wieling en jonge mij zit Eelke Dijkstra. Tegere zullen wij beziekje om deze uitzetter, deze finale. Een mooi verhaal te aan. Het is al op het minuut zijn en dek je er nog in. Die beziek het ertussen te kroepen. Mooi dat. En dat is Tom Brundel. Hij krijgt die romte. Nee, die gaat al. Tom Brundel gaat nou al boven de tonnendel. Die moet al oerstag gaan. Die maakt het hier alle valse start. Dus we moeten nooit te betiet van tevoren zeggen, maar het lijkt erop dat Tom Brundel hier zijn kampioenstitel of aspiraties wil voor je te kennen. Ja. Toch 6 keer de beste in de IFK's, de meeste kampioenschappen. En zo zal het een verhaal wezen van afvallers Joet. En is Marijn Alsthoorn dan op tijd. En die had nog wel even wat les van Tom Brundel. Die zit nog maar die tuur en die schuiven we nou om de startkot erin te draaien. Ja. Wils het 5 seconden is voor het startskot. En dan zo daar weer het startskot. En nou is Jen hoe ze voor het binnen. Tom Brundel hier misschien wel rekenen op een algehele valse start. Dat hier voor hem mooi was. En daar hing het gelijk de protestslagen erin. Die is Tjen Tom Brundel. Maar als die op Nijs start en dan... En daar het fluitje van de skietsruchter. Even een oorzichtje. Hier helemaal bij de bopperste tonnen. De KL. De klassementsleider. Is dit de slag? En waar zitten de oren? De vlag kent er gelijk wel weer uit, denk ik, want de straf is uitdeeld. En nu zie ik die al je bewegingen daarvoor op het skip, maar ik hier weer rustig zitten gong. Ik zeg al in gelijk even drinken uit de start waai, dan denk ik, jongen, daar ga je een jaloeren van tevoren tijd voor gaan. Maar je moet er zelf wel bij zitten bij die start. Ja, als je de meesten in de bopperaan zielen en je wil een kampioen worden, je kan je woord neerlezen litten. Het is mooi verdeeld. En ja, zeggen we daar. Gele Tadema, die zit helemaal onderin. Ik een titelkandidaat. Sikke Heerskop is daar ik mooi voor het, maar die had het juist eraf verspelen. Maar die zal graag wel een dag wenst hebben. En helemaal onderin daar zit onder Gele Tadema zit er nog in. En wij zoeken graag even weten willen waar het zwarte wief is. Dat zit daar. Oh nee, dat is de jonge Jasper. En de Utentus. En de Utentus, ja, die is vol. Dat is meer die street voor een plakje om in de aas te blijven. En hier het zwarte wief. Net zo mooi uit de startblokken waaier. En het waait wat, maar het waait nog steeds net het. Sjurret onder Wiemoen, die staan er gewoon stil achter. En dat komt ik een beetje omdat van de morgen de wien uit het eerste waai kwam. En daar in die stand staan ze nog, maar... Er is te meer wien om die moen in de goede richting te draaien. Dat jouwt wat onder de kracht. Ja, wat het wien belangrijk ziet, dat het kampioenschap net maar 1 keer te hudden wien. Een wikkeling op die zal maar behielpen. En daarna weer het Skrabien, daarna weer het Waas die toch hebben een mooie dag aan, hè? Ja, Waas die op en die prachtig ziel. Op Sleert weer dat. Sletten maar. Sleert en Ignebregen die weer een beetje mooi redelijke winst doen. Maar Jaap Hofstee met gelijk hier al achter alle Skippendel. En daar is Arend Wisse de Boer. Wat ken die? Die liet het ik mooi uit de start waar te komen hier. Ken die voor Gele Tademodel. En hier is het in de moen al in de goede richting. Oei. Ze kniepen al mooi het vakje. Ken hij je voor Gele Tadema? Dit is heel belangrijk om nou al goed. Nee, hij gaat terug de wien ligt het. Maar is hij dan op Tietro de wien? Daar ben ik benijd naar. Want Gele Tadema met een beetje van zijn koers afwikken. Ja, die gaat zelfs oerstag. En is er dan een protestsituatie? Dat is natuurlijk behoorlijk inzoomt, dus wij kennen dat net zien. Maar
hier wordt al wat praten. Ja. Ja. En nee, dat is een onbeslist. Geen overtreding constateerd. Poeh, dat zal wel een hele geruststelling wezen voor. Nee, dat had net met dit skip te maken. Dat wie tussen Gele Tadema en Arend Wisse de Boer. Maar ik hoor aan deze man, dus Jos Spijkerman, de man in het rubberboordje die de vlaggen hanteert. En dit weer de green-wit blokte vlaggen, hè? Ja, de green-wit blokte vlaggen. Geen straf. Geen overtreding geconstateerd, zit er officieel in. En dat is voor Arend Wisse een gelokje. Hij moest wel oestag, maar hij dierde het op tijd. En nou Machine had hem dat nog wat oplevert om ze helemaal langs die dik te skarrelen. Want het is vaak hoe je uit deze eerste slag waar komen op Lemmer. Dat je net de volle achterskippen deel matte. En dit is de man, Arend Wisse de Boer van de 3 gebroeders. Mooi het wapen, de warpswapen van Duggediek in het Grutzaal. Maar toen ze krijgt nog een lietsbitje wien. Het liep het nou wel dat hij er weer aardig uitzakkert. Hè? En dat wie ik een beetje de versissing. Die om een oren strijden we hebben het uitzakje zo en daarna we hebben het onhelly. Dus het kan nog wel eens een hele nieuwe wedstrijd worden. Dat er nog eens van alle kanten komt en dan kent ik wijzen dat ze maar uitzitten. Dat ze zeggen van, we hebben hier nog een keer op nee. Ja, als de omstandigheden te ongelijk binnen. Maar het lijkt erop dat Marijn Olsoren, maar de Emanuel, je toch een hele mooie start had, Jer. Het is nevens mij een Amsterdammer of net? Ja, ik meen dat een Amsterdamse studentengroep hier. Ja. Ja, daarom weet ik de Iepen Frieske kampioenschap in Scoot Siciliën. Zo'n dagenlang 4 klassen en 60 scootjes op het wetter. Alleen nog jood, maar 16. De KL komt op stuurboord op de boei on. En dan moet je geluk hebben dat er geen bakboordskip moet komen. Dan, als je dat vol oprijden, ja, dan ga je in de regel, omdat je net meer nog een oestagmanoeuvre maakt, maar in één keer een mooi voorsprongje. Ja, Marijn Olshoorn, die doet je gelijk alweer een hele goede slag. En is hij op tijd voor die skippen die daar om bakboord doorkomen? Voor het eerst liep het dat. Hij helpt de boei. Ja. Hij skarrelt erin. Maar sjuggers, hoe vlak dat wetter in hier geworden is. Ja, de klassementsleider. Ja. Gelijk als eerste om de heegste tonnen heen. De Emanuel. Dan deel je gelijk al een gevoelige tik uit. Een betere start kennis net zo je zeggen. Geen lijst van de oren. Maar dat kan van de oren net zijn worden, hè? Want nu wordt het wat drukker. Sikke Heerskop. Die revancheert zich op de dag van Juster. En jiet je keurig als het ware om de ton heen. En daar sjuggen we Arend Wisse de Boer. En daar vlakbij hem zit ik, ja, Gele Tadema, die zit er wat leger. En inderdaad, Tony Brundel komt ik alweer aardig naar voren. Ja, dan verspillen ze meters, ja. Deze nummer 1 en 2, die ben straks een heel eind voort. Want die jonge Jasper kan je nou wel straks mooi vrij een beetje om de ton draaien. Maar Arend Wisse kan je risico nemen met een volle gruttere bochtmaatje om het god grutte maatje voor al deze skippen wat je op bakboord aankomt. Want ik de uit en thuis komt je heeg bij de tonnen aan. En pakt die daar nog weer een mooi plakje.
Ja, het is ik haast geen wedstrijd meer. Het is... Ja, het is omdat het de finale is. En zal er wat langer terugzield worden. Om te bezieken dat er nog wat win komt. Maar er zou een besluit nam worden om de wedstrijd eruit te zetten. Ja, het zou net onlogisch wezen. Maar ik wil een hele moeilijke beslissing voor de wedstrijdleiding. Maar daar had ik zo, er komt haast weer wat meer win. Ja, wanneer is dat, hè? Zij zullen alle middels ik wel volgen op het startschip. Ja. En toch staan de vlagen hier nog een beetje te wapperen. Ze hing je net helemaal naar beneden. Dus onder. Maar het moet duidelijk wijzen dat Marijn Alsthoorn en Sikke Heerschop de beide scootjes maar het witte tuig dat hij een ein, maar dan ik een heel eind eruit lezen. En deze mannen liet je zich al haast een beetje te beseffen dat het volgend jaar weer in de B-klasse is. Walter de Vries. Maar de wedstrijd is nog net zield, dus... De Keil. Hier bij de Gijpton. Ik denk dat ze daar aardig op het skik binnen. Ze is achterom en de concurrenten. Of het nou Jaap Hofstee is, of Arend Wisse de Boer, of Gela Tadema en Tom Brundel. Ze zitten alweer een heel eind van haar na. En dan is het ik wel even mooi om te zien dat Klaas Cuperus hoe het ontnota wat een betere dag had. Want die zit op het 14e plak. En dat is ik een degradatieplak. Maar die liet het hier voor eerst als redden om de boeien te komen. Sikke Heerschop zullen alleen maar genoegen nemen met de dijwinst. Voor het klassement maakt het voor hem net zo volle meer uit. Het kampioenskoetsje van 2016. Klaas Cuperus. De 6 gebroeders Makkem. Dit hier. 8 tredjen, het 10 tredjen en juster. Het beste resultaat. Het 6e plak. En dan doe je weer mooi. En nou zit er mooi in de Varijn. Hij loopt vrij voor op Vrouwtje Ozinga. Die zal achter hem delmatten. En Lucas Bauma zit hier bij boppen. En die mat Vrouwtje Ozinga waarom die aan. Die zit de wolboord aan boord. En dit is Arend Wisse. Die doet Jerk al een mooi slagje. Maar die moet heel ronddraaien. Want daar zit nog weer een scootje tussen. Even het tuignet van het koeren herkennen. Dit kan heel bepalend wezen. Net een volle draaf op de dekken. Dat is maar dit waar. Net nedig. En verstoort alleen nog maar. Trillingen in het skip. Maar je net ha. Arend Wisse komt hier onder alle turen te lezen. Ja, dus is de gong er helemaal uit. Makkem is de derde. De jonge Jasper vierde. Uit en thuis 5. En Arend Wisse de Boer. Maar nog heb ik Inge Scootje nog mist. En dat weer Lucas Bauma. Ja, klopt.
die moet daar nog ergens voor zitten, denk ik dan. Ja, nee, die zit daar nog weer achter. Die zit er weer achter. Ja. Dus de Ut en Thuis en dan krijgen we Arend Wissen. En dan Lucas Bauma en die wordt achterna zitten terug Jeroen de Vos, deeltje 2. Ja, een verrekijkerwedstrijd waar het al neemt. Maar ze komen nog wat dichter bij de dik. En Marijn Alsthoorn gaat onder leiding. Dat is de man die op het eerste plak staat in het tussenklassement. Van sprong is net grut, maar ja, als je nou op 1 lezen, dan heb je natuurlijk 4 de beste papieren. En de concurrentie, Jaap Hofstee, Arend Wissendeboer, Geert Adema, Tony Brundel. Ze is alweer een tal scootjes daarachter. En de mannen die ex-equo staan, maar elkaar op 2 treien, die hebben elkaar je voen. En lezen nou zuiver boord aan boord. En dan zal het, zoals het nou voor het eerst lijkt het om de meer strijd wezen om de plakken 2 en 3. Ja, en om de plakken 14 onder maar 16. En die ik nog, ja. En het zwarte wief, ja, die had je straks ik voorrang als hij deze positie behoudt. Hij dekt Arend Wissel al, dus daar zullen alleen nog verder uit rennen. En wij zien op een oorschermpje dat de Emanuel van Marijn Alsthoorn nou de gong aardig in had. Dat is jouw Gariba's Nick. Dat kan alleen maar betekenen dat hij een vastsprong nog groter wordt. En daar hebben ze de koprenners. Marijn Alsthoorn, Sikke Heerskop. En daar is pas de nummer 3 Makkem. De jonge Jasper. De Utentus en Deeltje. Uit de B-klasse, de klasse die dus van de morgen net zield had. Die toch de eerste trein natuurlijk omheeg. De ben Vonger Talsma van Watten, maar de jonge Jan. Ulbe Zwagen, maar de Waaksdom. En Daan van der Meer van de Singelier. Dat bij de eerste treien. En de nummer 4 Erik Jonker van de jonge Rijn. Vliegen hier uit die grote A-klasse. Het 1 punt te min van het redde plakje. Ja, en dan baal je natuurlijk wel dat je het net zield ha. Pakken nog even de oren bij uit de C-klasse. Gerrit Huisman uit de Street. Die wint het klassement van Ron Sieperda. Maar de Alen. En Simon Kaalsbeek maar de Raderoek. Dat zijn de treien die het omheen gaan naar de B-klasse. Marijn Alsthoorn zit alweer in het Vaderwingse rak. En liek het zelfs ik al wat meer afstand te nemen van Sikke Heerskop. Want die mat nog een keer hoesdag. Die gaat wel heel onbedriegen. En liek het haast een beetje het vuurwerk uit dit kampioenschap te helling. Ja, je zegt dat er maar 1 plak telt. En dat is de titel. Ja, dan lijkt het erop dat Marijn Alsthoorn op fluweel zit. Misschien luidt de meeste spanning dan nog wel in de achterruim. Werd Klaas Couperus, dus als het correct al Wilke. Maar zijn tweede plakje in de tussen staan. Hele goede zaken docht. En als dat zo blijft, dan denk ik dat die, dat ben ik wel wist van, Takkemeer weer in de grote A-klasse. Marcel de kampioen dus van 2016. Maar we zeggen nou even, ja, je zeggen we maar Ton Brundel. Maar Marijn Alsthoorn trok het veld in de geer. Want ze matten nou in 1 keer op de Vaderwingse boei. Ja. En dan komt alle bakboord, stuurboordskippen in. Dus dan mag die concentratie ik horen. Want hij heeft nou wel de geek over bakboord en voorrang. Maar komt er bijvoorbeeld een bakboordskip om dat nog opkruist naar de bovenste ton. Dan moet ze helemaal voortwijzen. En als dat te laat inskast, dan kist ik zo nog een situatie oprennen, mooi en achterbleeuwer. Dus het is zaak voor de man om heel geconcentreerd te blijven. En te zien dat ze net in een situatie komen. Mooi de scootjes die nog om de boei matten. Voor eerst waren die al je stuurboord en matten ze hem ontwieken. Dus
Daar is neer te halen. En was toen zo is, dat hebben we deze week eerder gezien. Hebben ze mij weer op Starum, dat het Marijn Alsthoorn hebben die aparte finish die we toen hadden. Ja. Dat het helemaal misging. Een totale blackout, een totaal inschattingsfout. Tot 2 keer daar de finish net hellen. Maar we bezieken het een beetje spannend te praten. En dat ben wel, het is geen onweerheid, want dat ben wel situaties die gebeuren kennen. Wat verwachten ze? Wat zal de commissie doen? Hoe lang moeten we de oorloren volhouden? Ja, ik schat wel in dat ze het wel een 90 minuten varen zullen. Dan heb je wat meer cruiserakken houden. Dan is de eventuele overwinning wat aantekener en wat duidelijker. Juist er we natuurlijk met 2 cruiserakjes waar het in beslist wie. Ja, laten we heel eerlijk wezen. We hopen op een hele grote spanning. En die spanning zit misschien meer in de onderlijn. In de boblijn verwachten we dat omdat er nog 6 meesten kampioen worden konden. En wat zorgen we na de eerste route dat de klassementsleider Marijn Alsthoorn, maar de Emanuel, ja, hij is zo dag, hij zwaait en 2 keer en hij zwart. Ja. Ja, dat is voor hem heel mooi. Voor hem heel mooi. En gelukkig. We weer nog blij dat we het zien oplossen konden. Dus we moeten ik net te volle praten hoe dat het is. Een eerlijke strijd. Ja, en dan verzin het er. En dan verzin het er. En maar hier pakken ze die oren ton aan weer, hè? De hele winste ton af net. Ja, dit is ze hadden de hele winste boei overslaan en ze gaan nou vanuit deze boei gelijk weer cruisrak. Oké, ja. Een Olympische baan. En deze man strijden er nog om. Laten we hier de focus maar eens even op houden. Het zwarte wiel. Justerik? Ja, en Justerik. En toen, precies op een finish, wist Jaap Hofstee nog 2 scootjes te verslaan. En kwam hij weer heel mooi. Hier ik even het gelok dat het gotje voel bij de tonnen en hoe hij weer indoeken en dat ieder Justerik. Je maakt het een beetje mooi zitten, maar hij vindt het gotje en dat tot het keurig. Hier weer toch Arend Wisse boppen het scootje uit te kniepen en hoe starten ken. Ik zal Jaap Hofsteen nog wel rond te gaan matten. Dan is dat echt wel wat een linker manoeuvre om. Want Jaap Hofstee had terug van waai. En als hij zei, ik ga nog even terug zielen. Dan moet Arend Wisse de waai wezen. Maar deze man die lezen ex-equo in het klassement. En waar hier die 1 voor de oren eindigt, pakt het 2e of 3e plakje voor eerst. Want de Ilkje hebben ik nog die mooi tot de Ilkje 2. En die zit hier ik nog voor. Wat goed is. We hebben hem nog net genoteerd, maar. Nee, 1 en 2 ben duidelijk. Ik wacht dat Makker daar nog altijd op de 3e plak zit. En trots die romme ronding kan ik Lucas Bouma scherper om de boei heen. En doekje ik dan weer in het gat. Dat doet gele taden maar ik. Er zit al aardige verschillen in hier. Nou, ik moet zeggen, Florian Zwart, maar u dat dus. Hij vjocht het geweldig. Ik kan zeggen dat het geweldig uitgaat, maar als er 6 hield, dan is er een kans dat er hem in de A-klasse houden kan. Ja. Want, nou ja, laten we even een prognose maken.
Wietse Heerskop liep het op degradatie aan te stevenen. Dat geldt ik voor Walter de Vries. Klaas Peres doet hele goede zaken. En Florian Zwart, omdat we dan even maar de nummer 12, Sietse Broersma. Daar zitten zo'n punten verschil tussen. 6 punten. 6, ja. 6. En die had ze krijgt een rondje draait. Dus dat wordt nog heel spannend. Dan liep het voor eerst dat het Sietse Broersma is. Die weer zakken naar de legere klassen. En deze mannen in de aas bleven. En stel je voor dat het is zo'n naar de kindergarten hier op de uit en thuis af. Daar hij helemaal geen tijd voor af. Zit er hier op het dek die de concurrentie in de gaten houdt. Het zal en mooi deed wien in deze het lichte waar. Hij je er wel even om tijd naar te zien. Maar ja, het is natuurlijk vooral zaak om zoveel mogelijk voor in te zielen. Ja. En Jeroen de Vos pakt nou ik de Utentuus, die is hem ik weer voorbij. En hoe is de street tussen Arend Wisse de Boer en Jaap Hofstee? Ja, deze twee horen elkaar nog een lijntje. Die liet elkaar net los. En voor eerst in het voordeel van Jaap Hofstee. En hoe zit het met Gele Tadema? Zit die al om boord met deze skippen? Want die kende ik nog wel. Die nog een mooie slag maakt. Maar mooi de verste camera zullen we dat god nog wel redelijk grut is. En deze man zei juist al, ja, er hield maar in je plak. En dat is het eerste. Dus ze zullen elkaar wel voorbij willen. Ze zullen net wezen. Maar dit weer net hun intentie. Nee, ze weten de nummers 2 rijden Jaap Hofstee en Arend Wisse de Boer dat het kampioenschap heel vier voort is. Want ja, ze zoeken die kopper in de rek zielen. En die laat er toch een heel mooi aan uit. En dat zo betekent dat de situatie Sabelo dat van Jaap Hofstee op een ei een tweede plak. Want dat was de vliegen hier ik. En ondertussen is de KL alweer om de bopperste tonnen heen. En zielt nou voor de tweede keer naar de hele Wiense boei. Alweer hetzelfde tenue. Behalve de vrouw, die hebben een roosbroek, jongen. Hij die een roosbroek, jongen. Ja, en of tenminste, ik zeg een vrouw en die hier een roosbroek, jongen. Ja, het wordt echt wat mooier om al hier dezelfde kleren te lopen. We zullen zelfs in de C-klasse alleen in een pompenblad pakken. Nou, dat liep het haast wel een. Ja. Blaaskapel? Een blaaskapel. Of ze kennen wel in oude bomen bij de gondelvaart. De nummer 2 in de laatste wedstrijd van de IFK's 2017. Sikke heerschap. Ja, die weet op dit plakje wel. Hij kan een lekker zielen. En dan kom je verder geen zwart te maken zien. Ik kom takken hier wel weer uit in de A-klasse. En nou zullen we daar de vlag toch al heen in die has in de hand. Dus ja, en daar is het schot. De finishing het erin, dus wij gaan op naar de laatste boei bij het strand. Ja, Gele Tadema, die maakt het nog even spannend. Want die is hier Arend Wisse de Boer voorbij. En dat zo betekent dat Arend Wisse de Boer heel wel net op het podium komt. Maar zij moet er nog een rakje. Die had er voor vochten Arend Wisse gegokt, maar verloren.
ze er nou liggen dus. De kampioen, die is hier in beeld. De Emanuel, maar Marijn Alsthoorn. Dan zo Jaap Hofstee op het tweede plak in het klassement eindigen. En Gele Tadema op het brons. En nou moeten we toch haast het schot krijgen voor deze man, Jere. We hebben hem nog net in beeld zien. Hij hier de hele tijd woordvoerders aan dek. Maar nou wordt er al klopt. Marijn Alsthoorn, die pakt hier de titel voor de IFK's 2000 Santjen. Hij had het Jood net spannend maken. En daar. Ja, dit is wel echt. Ze ben wel blied. Dit is de bleedskip. Concentratie tot het laatste moment. Ja, ja. Nou, terecht. Prachtige overwinning voor de Amsterdammers. Zullen er net al hier uit Amsterdam komen. Maar de Emanuel is kampioen. Ja, dat maakt toch wat los, ja. Als je het zo zegt. Dat is er gewoon heel hard voor gewerkt. Ook bij jou, zie ik. Ja, eigenlijk wel. En met elkaar, het is gewoon machtig. Waar zit die emotie in? Tuurlijk, het is de blijdschap, maar het zit zo diep. Ja, zeilen is denk ik de allermooiste teamsport die er is. Omdat je zo afhankelijk bent van elkaar en je zo het samen moet doen. Het heeft geen zin als ik harder ga trekken of hij of zij. Maar je moet het samen doen. En dat is niet alleen nu, maar dat is de hele week en het hele jaar. Omdat je hier naartoe werkt. En niet alleen dit jaar, maar ook de jaren daarvoor. En als dat er dan op deze manier uitkomt en je wint de A-klasse, waar je van droomt als je begint, ja, dat maakt wat los. Zo, ja. Nou, met z'n 16, 6 jaar keihard aan gewerkt, alles aan gedaan. En dat is echt enorm genieten. Dat het nu allemaal eruit komt. Ja, je hebt de hele week de kracht van het team benadrukt. Je zei anderen die moeten interviews doen, we doen het met z'n allen. Is het dan mooi dat jullie met z'n allen dit hebben kunnen bewerkstelligen? Ja, zo is het. Dat is heel erg onze aanpak geweest. Steeds met z'n allen bekijken hoe kunnen we dingen nog sneller doen, nog slimmer. Hoe kunnen we het op een andere manier aanpakken. Nooit iets voor waar aannemen, maar alles met z'n allen bekijken wat wij de slimste manier vinden. En dan is het ook heel erg genieten dat de teamprestatie er nu uitkomt. Kijk even om je heen, de commissaris van de Koning van Friesland, die klapt voor jullie, die zwaait naar jullie. Jullie zijn de terechte kampioen. Wat maakt het bij jou los? Er zijn bemanningsleden die schieten vol, we hebben tranen gezien. Wat maakt het bij jou los? Ja, gewoon heel veel trots op het team. Dat is het. En heel dankbaar voor alle energie die erin gestoken is. Ook de mensen om ons heen, de vrouwen, de vriendinnen die ons af en toe vaak niet zien. Omdat we dan weer in Friesland zijn, weer aan het klussen, weer aan het trainen, weer aan het doen. En daar ben ik super dankbaar voor. De daguitslag voor Joet op Lemmer wie Ian de Emanuel met Marijn Alsthoorn. Op het tweede plak Sigge Heerskop en Treije Klaas Cuperus. En als laagste zeggen we Joet Walter de Vries van Sleert over de streep komen en hij degradeert ik weer naar de B-klas. Het eindklassement van het IFKS kampioenschap van 2000 Santjen is dus op nummer 1 Marijn Alsthoorn met de Emanuel van Lemmer. Op het tweede plak het Zwarte Wief met Jaap Hofstee van de Tienje en op het derde plak Jeroen de Vos met de Eeltje 2. De trijenlijsten degraderen naar de B-klasse en dat binnen de Snitsers met Arnold Venema, de Goede Verwachting van Walter de Vries, de Woeste Oorne van Wietse Heerskop. Vongert Alsman kampioen in de B-klasse. En je bent ooit Rossafvolle meesken Tassong? Ik geloof het net, nee. Dit heb ik nog nooit beleefd. Rossafvolle meesken op mijn jeetje. En hast je ooit zo'n mooi cadeau gekregen? Nee. Ik heb nog nooit zo'n mooi cadeau gekregen, maar dat ken ik haast net leuk. Op die 24e kampioen worden en dat vieren maar Rossafvolle meesken hier. Van mijn kind het net beter. Tenminste, ik denk het net. En dat op je 24e, kun je nog een. In één keer tron naar de A. Ja, in één keer tron naar de A, ja. Dat is mooi. Ik kom je nog altijd wel achter eigenlijk. Dus dat is nou te aardig gelukt. Dus, Is hij een leermaster voor die? Ja, zeker.
En je zielt tegen mij, hè? Ja, normaal gesproken wel aardig, maar deze week heeft er merendeel van hij had één wedstrijd mooi shield van me van deze week. De rest er op kant zitten, want hij zal je hem ziek niet meer uit, zeg maar. Nou, dat is best aardig slagen. Ja, dat is goed slagen. Hij kreeg een goede adviseur, maar met mij Harry Amsterdam, hier ben ik heel wies mooi en dat had ik een hele hoop opleveren, dus ja. En hoe zoest u deze IFK'ers omschreeuwen? Ja, hele aparte weekend vond ik het. Net alleen om het waar, het weer natuurlijk heel apart waar om te zien. Maar ja, wat ben ik zelf? Ik ben begonnen bij Santje in strafpunten. Dus ja, dan begin de week heel apart. En dan wordt er ook al 12 wedstrijden worden er al net ziel. Dus dan wordt het echt nog spannend dat je je slechtste wedstrijd in het oude loeken maaien, in uw geval. Dus ja, het weer wel even een aparte week, zeker. En kist dat dan tussen de eren wat goed krijgen en het verstoren op 0 en terug in? Ja, ik wel. Ik heb het persoonlijk zelf ben ik daar vrij makkelijk in, ja. Ik kan gewoon de knap weer omzetten en gaan met die banaan, zeg maar. En wat een topbemanning, of net? Ja, zeker. Zonder bemanning ben je nergens. Je kan dan heel snel... Je kan een heel snel scootje hebben, dat wisten we van tevoren dat we dat heen. Maar dan moet je nog een goede skipper hebben misschien, maar je moet ook een goede bemanning hebben, want anders kom je nergens. Dus zeker applaus ook voor de bemanning. Op naar de A-klasse. Op naar de A-klasse, ja. Lokweenskeman. Ja, dankjewel. Gerrit Huisman van Uterstriet, kampioen in de C-klasse, Lokweenskeman. Ja, dankjewel. Nou, hast al even in de Plomblein, wat wie dat? Ja, dat was gewoon ja, blijdschap nou. Ja, blijdschap. Ja, hast er hut voor het werk geweest? Sorry? Heb je er hard voor gewerkt? Ja, zeker, zeker. Hoe? Ja, gewoon allemaal nieuwe spullen aan boord, nieuwe bemanning. Ja, alleen maar druk bezig geweest. En dan komt iets aan IFKS en dan binnen wedstrijden die worden wol uitzield, worden binnen wedstrijden die worden net zield. Hoe gaat dat dan met die? Bloedzenuwachtig. Ja, zenuwachtig, ja, ik weet het niet. Ja, zenuwachtig. En hoe gaat je het? Want ja, in principe wisten ze net dat er zield worden, zo is nog. Uiteindelijk water net zield. Maar het weer wel echt heel spannend. Hing je met water opmatten, dan weer het nog heel spannend worden. Wie is dit in bestand? Ik had zwit onder de oksels, maar ik had bloedzenuwachtig. Ik was blij dat het over was. En dan kreeg ze dat bericht van ja, er wordt net zield en dan wist als het kampioen wist. En dan? Ja, ontluchting natuurlijk. Iedereen blij, feest aan boord. Ja, machtig mooi. Hoe zoest u deze IFKS omschreeuwen? Mooie leermoment. Ja, mooie leermoment. Wat hast ervan leert? Van alles. Ja, ik leer het skip beter kennen, ja, van alles, ja. Kom machtig. Ja, want dit weer die tweede hier als skipper. Notron naar de B-klasse. Smaakt het kampioenschap naar meer? Ja, natuurlijk. Ja, de B-klasse weten we nog niet, maar ja, het is hartstikke mooi natuurlijk, het allemaal. Ik durf niet meer te zeggen. Dreamst van dat kampioenschap in de Grutte A? Tuurlijk. Iedereen doet dat. Iedereen doet dat, ja. Maar eerst maar eens op naar volgend hier. Precies. Nou, geniet je ervan, man. Ja, dankjewel. Ja, en ondertussen ben ik nu bij Pieter Jelle-Stulker onboord hupt. De kampioen van de Lietse A-klasse. Geen moeilijke vragen stellen, zei je. Nou, zullen we dan maar met de moeilijkste beginnen. Hoe viel's die? Ja, fantastisch natuurlijk. Ja, helemaal uit de schroeven. Uit de schroeven, ja. Zo mooi om hier weer te staan en weer kampioen. Ja, helemaal te gek. We hebben er jou even om strijden wilt, maar het kon gewoon echt net. En dan, het is wat apart om zo'n kampioen te worden, maar het is wel helemaal te gek als je dan lezen en het feest eromheen. Ja, helemaal te gek. Ja, die laatste hier in de Lietse A en dan dat zou afsluiten. Dat mag toch machtig wezen, of net? Ja, dat is net te beschrijven. Dat is fantastisch natuurlijk. Ja, het laatste hier was saai en dan afsluiten, ja, dat is machtig. Dat is helemaal te gek, ja. En dan weer dit een hele vreemde week, dat zei iedereen, dan weer wien, dan weer net. Hast je er wel van genoten? Ik heb er wel van genoten, maar ik vond het wel een dreiging. Het wie was zo dat ik heb nog nooit zo volle waardje gehad en waardje is net mijn sterkste punt. Nee, daar hast je geen geduld? Nee, totaal niet. En dat is we op deze week wel op een proef stelt. Ja, hoe was dat terug stien? Ja, nou ja, we hebben een hele gezellige klas in de Lietse A. Dus er ging nog wat muziek mee en er komen mooi bestaan in wat muziek draaien en wat jongen mee snel en wat dansen. Ja, dan gaat het tijd wel om.
En de wedstrijdorganisatie heeft het fantastisch opgelost al. Ja. Dus ja, dan komen we er met z'n allen terug. Maar dan krijg je het bericht van ja jongens, er is weer een wedstrijd afgelast. Wat gebeurt er dan? Ja, dan baal je als een stekker natuurlijk. We zijn hier al om te zielen. We willen ervoor. En ja, maar ze hebben een hele goede beslissing dan, want het koelt gewoon net. En dat het net ken het net en hij heeft er vrede mee. Dus daar is wel achter hun besluit? Ja, 100%. Ja. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Heima en Hielkema.